De logisch is eigenlijk die fuzuilh gozh. Ja. En hoe heb je de gozh 14 massen. En we solide wanken patrazen. No kan je doen 10. En dan doen 10 nog eens no tappen 3 lapin. Dan de lapine je de estenedische de noos. Pe zijn maar je cosinozen. He ba tiske bosje de utrouw zeke jol a de lapine de Breton. Wa yacht. Ai no tapene ha. El gare. En ze de lapine ha pis gare je boulen petit. Mais spel de lapine disait. Ja, klomet. A bekasinet. A bekaset atrouw. Ja. Ja, met dat peke de govern. Non. On y est zo. La pine had deze tapet. De logisch is eigenlijk die fuzuilh gozh. Ja. En hoe heb je de gozh 14 massen. En we solide wanken patrazen. No kan je doen 10. En dan doen 10 nog eens no tappen 3 lapin. Dan de lapine je de estenedische de noos. Pe zijn maar je cosinozen. He ba tiske bosje de utrouw zeke jol a de lapine de Breton. Wa yacht. Ai no tapene ha. El gare. En ze de lapine ha pis gare je boulen petit. Mais spel de lapine disait. Ja, klomet. A bekasinet. A bekaset atrouw. Ja. Ja, met dat peke de govern. Non. On y est zo. La pine had deze tapet.